Ja, inderdaad. Dat is een kale betonvloer. We staan hier in een hal bij Jobo, de bouwers, op industrieterrein De Waard. En we staan hierbij. Juist. Snel naar de bel, dat gaat hem worden. 13 juli in de Mare Singel komt dit gevaarte te staan met nog 30 meter eraan vast. En dan gaan we ter land ter zee in de lucht doen in Leiden. Maar dan zonder de tros, maar met de organisatie van het eerste Leidse glibberbal. 26 teams hebben zich al ingeschreven. Ze kunnen er nog een aantal kwijt. Dus ik zou zeggen, zie jij hier niet tegenop? Letterlijk of figuurlijk? Schrijf je in via glibberbal.nl. Nou, de stellage is 5 meter hoog. Gaan we eens even kijken hoe dat in praktijk is, hoe hoog dat is. Want dat lijkt wel mee te vallen, 5 meter. Maar ik kan je verzekeren, het is best een heel end. Zeker als je boven staat en je draait je om. En je kijkt naar beneden. Dan zijn die mensen opeens wel heel klein. Nou, hier ga je dus vanaf op een karretje met wieletjes. Dus hij wordt niet ingesmeerd met groene zeep. En achter het Jobo-bord komt dan nog 30 meter uitrijruimte. Ja, en daar hangt dan de bel. Snel naar de bel. Dat wordt hem 13 juli in de Mare Singel bij het Huigpark in Leiden. Ja, dan moeten we nu nog beneden zien te komen. Kijken of dat goed gaat. Met karretje haal je 60, 70 km per uur, heb ik me laten vertellen. Dat doen we nu maar even niet.